Het einde van de Bennenboekenwieken is in zicht. Op CBS de Bouwstien in de Westereen waar het als afsluiter een vallerswedstrijd houden. Groep 6 tot mij 8 mochten hierom meedoen. In de finale gingen 4 leerlingen de strijd mee naar aan. Uiteindelijk won Sarah uit groep 8 de wedstrijd met haar spannende verhaal. Ik ga het ministerie van Oplossingen en het spook van de Havingsburg voorlezen. Je ziet het gaat door een mees ben en een hele oude vrouw en die haar een soort ministerie van oplossingen en die helpen mensen in het geheim met hun problemen. Een speciale jury beoordeelde de leerlingen tijdens de vallerswedstrijd. Onderwijsassistent Jelly Hoekstra wie een van de juryleden en wie tier onder de indruk van de verhalen. Ik ben geschrokken. Moeten ze in een vuilniszak lopen? Uw Bravo-foto's open. Dat de band eigenlijk echt heel mooi vertellen. Dat is toe als jury zijn. En ik denk als publiek ook dat je zo mooi in het boek mijn naam worden. En dat je echt, dat lezen eigenlijk echt heel erg leuk wijzen kennen. Dat je meisje dan genieten kennen om naar zijn verhaal te luisteren. En het zo'n manier ontvangen mij op zo'n manier, ja. Danique en Vardau uit groep 6 mochten ook vertellen. Voor haar was dat een hele ervaring. Kunnen we niet proberen langs je heen te glippen? Hebben we toch een heel klein kansje, hè? Geen enkele kans. Ik vond het heel leuk, maar ik vond het van tevoren echt heel spannend. Ik ga heel lang oefenen en ik vond het heel leuk als ik hier om meedoen mocht. En dan had je uiteindelijk ook een prijs won. Ja, ik ben heel blij met mijn prijs en ik ben ook heel blij als ik tweede geworden ben. Ik vond het wel leuk en ik ben heel blij dat ik er om mij mocht doen. En ik ben wel blij dat ik vierde ben en dat ik wel een prijs heb.